Eerst gaan we met ernstig en naar nieuws beginnen. Het nieuws dat zich gisteren en vandaag heeft ontwikkeld naar aanleiding van het busongeluk in Zwitserland. Er zijn, zoals gezegd, al 28 mensen omgekomen, onder wie 22 kinderen. We kijken even naar fragmentarisch wat beelden van dat ongeluk. Dag iedereen. 22 Vlaamse kinderen en 6 volwassen begeleiders zijn omgekomen bij een bijzonder zwaar busongeluk. Je suis arrivée là, quand j'ai vu tous ces enfants, toutes les vitres étaient cassées, les enfants s'agitaient, il y avait des visages qui étaient ensanglantés, des appels au secours. Puis moi je suis là, je suis toute petite par rapport à cet immense et horrible accident. De ouders van die kinderen, ja, die hun wereld stort natuurlijk in elkaar. Dit is iets dat niemand wil meemaken. Wanneer hoorde u van het ongeluk? Ik was deze ochtend vrij vroeg op. Ik had op een informele manier vernomen dat er iets ernstig gebeurd was. En dan slaap ik sowieso minder goed. En toen dan om 5:15 een paniektelefoontje binnenkwam van een directrice eigenlijk, van de directrice van de school in Lommel. Ik was niet snel genoeg om mijn mobiele telefoon af te nemen en ik hoorde een ingesproken bericht dat ik eigenlijk eerst 3 keer opnieuw heb moeten beluisteren, want ik dacht van, is dat nou echt? De tekst luidde van dag Erik, wij hebben deze nacht een zeer zwaar ernstig ongeval gehad. 28 mensen zijn dood, waarvan 22 kinderen en de 6 volwassen begeleiders. Wij gaan heel veel hulp nodig hebben. Kan je komen? En ik heb meteen, ik denk dat ik nog nooit zo snel ben klaar geweest. Ik woon dan op een 10-tal minuten van die school, dus ik ben meteen vertrokken. Ik was daar om 6:25 en dan was ook meteen al de directie van de school bezig met het opbellen van alle ouders, het persoonlijk opbellen. Met de droge boodschap van kordaat, correct, zoals het moet, van er is een ernstig ongeval gebeurd, we hebben nog niet veel informatie, maar kom alsjeblieft naar de school. En met als gevolg dat tussen 6:15 en 7:00 bijna alle ouders aanwezig waren in de school. En u ook? En ik ook. Ik was er om 6:25. Dus we hebben dan meteen een vergadering geïmproviseerd, zal ik maar zeggen, met de crisiscel waarin de burgemeester van de stad Lommel zat, de brandweercommandant, de zonechef van de politie, de directie, mensen van de stad Lommel en dan ikzelf. Omdat we wisten dat er meteen een aantal stromen van mensen gingen toekomen die we moesten op een gepaste manier kanaliseren. Je hebt de leerkrachten die worden opgeroepen en die zijn natuurlijk een collega kwijt. Je hebt dus ook de ouders van het 6e leerjaar, dus het laatste jaar van de basisschool, de ouders van de kinderen die in de bus zaten, die ook meteen de ernst beseften, want die hadden gehoord hoeveel doden er waren. En dan stijgt natuurlijk de kans dat jouw kind erbij is. Wat kunt u dan doen? Want dat is natuurlijk de zwaarst getroffen categorie vanochtend. De ouders die in onzekerheid leven of hun kind nog wel leeft. Eigenlijk als psycholoog kan je dan niet heel veel doen. Dan wordt het eigenlijk het beheer van de crisis. En dan moet je eigenlijk zorgen dat zo snel mogelijk die mensen aan de juiste informatie geraken. Je moet de hele toestand stabiliseren. En je moet eigenlijk heel snel beginnen werken. Er is een hele machine op gang gekomen. Om ervoor te zorgen dat die mensen zo snel mogelijk konden naar Zwitserland gebracht worden. Om 6:00 was al duidelijk dat Defensie 2 vliegtuigen had klaarstaan. Waardoor ik ook wist, ik ben zelf militair, ik wist dus ook van als de machine van Defensie in gang schiet, dan komt er een hele logistiek achter. Waar ook andere crisispsychologen in zitten, waar eigenlijk het Rode Kruis bij betrokken is, waar de politionele slachtofferhulp bij betrokken is. Maar hoe waren die ouders eraan toe? Want ik neem aan dat u zegt, u kan niet zoveel doen, maar ik neem aan dat ze juist veel steun nodig hadden, omdat die onzekerheid zo groot is. Ja, precies, maar die mensen zitten natuurlijk in een hele verdoofde stemming. Aan de ene kant merk je de ijzingwekkende sfeer die zich direct installeert op het binnenplein van de school. Mensen worden dan wel opgevangen binnen, maar die willen meteen terug buiten gaan staan wachten, want die wachten op die bus die vertrekt. Maar uiteindelijk dan lijkt het een eeuwigheid tussen 7:00 en 10:00 voor iedereen eigenlijk geregistreerd is, voor er ook
De richtlijn De komt bus van die naar het vliegveld zou de gaan. 2 bussen die de ouders van Lommel naar het vliegveld brachten. De bussen die dan ook vanuit Heverlee, de school tegen Leuven, de ouders van die school naar het militair vliegplein brachten van Melsbroek. Dus dat is eigenlijk meteen het belangrijkste. Het kanaliseren van die mensenstromen. Er zijn ouders die ook met hun kinderen naar de school komen en die niet op de hoogte waren en die dan meteen als een klap in het gezicht het nieuws vernemen, maar die de kinderen op school afzetten. Wat dan ook betekent dat die kinderen op die school ook moeten opgevangen worden. Je hebt daar die leerkrachten die eigenlijk dan toch nog voor die kinderen moeten instaan en verder hun normale taak opnemen. Dus er gebeurt heel veel simultaan en het belangrijkste dat je dan kan doen is niet alleen coördineren en zorgen dat die mensen zo snel mogelijk in Brussel een vliegtuig kunnen pakken om naar Zwitserland te gaan om om de eindbalans te krijgen, om de definitieve beslissing te horen, maar eigenlijk ook stabiliserend optreden. Dat Kwam er ook al in die periode dat u bij die ouders bent en dat die ouders wachten tot ze met de bus naar het vliegveld en uiteindelijk ook op het vliegveld aankomen en wachten op het vliegtuig om weg te kunnen, kwam er al nieuws van kinderen bij hen binnen? Ja, op een bepaald ogenblik is natuurlijk er ook een lijst verstuurd met de gegevens van de ouders, met de namen van de ouders. Wat volgens mij toch aanleiding gegeven heeft in de Zwitserse ziekenhuizen om meteen te gaan toetsen bij de kinderen van wat is je naam en om achter die identiteit te komen. Want kinderen hebben natuurlijk bijzonder weinig identificatiegegevens bij zich, die hebben geen identiteitskaart bij. De volwassenen die hen begeleiden zijn dan dood, dus dat is de context waarin heel weinig gegevens aanwezig zijn. En dan heb je toch een paar gevallen. Toen wij vertrokken naar het vliegveld in Melsbroek, waren er al een 3-tal ouders die dan rechtstreeks of onrechtstreeks contact met hun kind gehad hadden. Die wisten dan eigenlijk ook van mijn kind leeft nog. Maar dat is op zich ook bijzonder pijnlijk, want hoe meer ouders weten van mijn kind leeft nog, hoe meer andere ouders weten dat de kans daalt dat hun kind ook nog leeft. Ja. Dus eigenlijk aan de ene kant, je krijgt die ijzingwekkende stilte en die dofheid bij die mensen. Dat is als een slingerbeweging, want plots gaat die slinger over in plotse uitbarstende wanhoop. En dan gaan die mensen weer die verdoving in. En dat is eigenlijk een permanente beweging van niet beseffen en niet willen beseffen. En je vasthouden aan die strohalm van hoop. En aan de andere kant toch ook die informatie die begint door te sijpelen. Ja, wat kunt u doen eigenlijk? Want als u hoort dat angst zich afwisselt met verdriet en opluchting. Het enige dat je kan doen is opnieuw ervoor zorgen dat de informatie die doorstroomt de juiste informatie is. Maar dat is het hele frustrerende in rampen als deze, waar de identificatie zeer traag verloopt, waar de informatie traag doorsijpelt, waar het ook niet anders kan als je een aantal kinderen hebt die ook onherkenbaar zijn. Dus het enige dat je kan doen is opnieuw die mensen zo snel mogelijk als een hele groep begeleiden naar het vliegveld en daar zo snel mogelijk de toestemming krijgen om met een toestel dat klaar staat op te stijgen en naar Zwitserland te vertrekken. Daar was ook de koning en de koningin, geloof ik, hè? Ja, de eerste minister is toegekomen, kort daarnaast de koning en de koningin zijn die langsgekomen. Maar die vingen die ouders op die in het vliegtuig gingen? Ja, toch wel. Ik ben daar heel erg van onder de indruk. Want ik liep er als crisispsycholoog er maar wat bij. En het was een heel indrukwekkend beeld van de koning en de koningin bezig te zien. En van dan ouders die eigenlijk op dat nieuws aan het wachten zijn, te horen zeggen tegen de koning: bedankt voor alle moeite die u gedaan hebt. Dus dat is zo onwerkelijk dat die mensen zitten te wachten op het nieuws van hun kind. En dan eigenlijk de vorst gaan bedanken dat hij er is. Ja, u bent militair, zei u, hè? En dit is nu eigenlijk in die zin een militaire missie, dat met militaire vliegtuigen, deze mensen nu ook. Wat gebeurt daar eigenlijk? Want die ouders die komen daar aan en dan komt er op een moment dat ze vermoedelijk naar het ziekenhuis gaan. Of weet u wat er gebeurt? Wel, het vliegtuig is vertrokken naar Genève en dan komen ze daartoe in Genève en dan worden ze onder begeleiding naar de plaats van het gebeuren gebracht. Althans, vlakbij de plaats van het gebeuren, naar Sion. Natuurlijk, de slachtoffers waren verspreid over 5 ziekenhuizen. Maar dan komt ook het moment dat die mensen landen in Zwitserland en dan moeten ze nog eens bijna 2 uur op die bus zitten. Dat is een ontzettend lange trip natuurlijk. Ja. En dan komt het moment van de waarheid en daarvoor hebben we toch wel een 20-tal psychosociale begeleiders meegestuurd. Psychologen van Defensie, Rode Kruis, politie, volksgezondheid. Om ervoor te zorgen dat er toch minstens bij elke familie een begeleider aanwezig was die hen door dat hele pijnlijke stappenproces tot zelfs het verzamelen van wat men noemt de antemortem en de postmortem gegevens te begeleiden om uiteindelijk tot die match te komen. En dan besef je dat eigenlijk in de namiddag heel wat mensen een klop zullen gekregen hebben, een klap in het gezicht die ze van hun leven niet meer zullen vergeten. Is inmiddels eigenlijk van alle kinderen duidelijk wat het lot is? Op dit moment zal dat duidelijk zijn. Dat is informatie die ik zelf niet meer gekregen heb toen ik op weg was naar hier. Want ik ben natuurlijk vandaag ook
tussen heel wat diensten en instellingen op pad geweest. Ja. En het is natuurlijk ook zo dat men probeert de stilte en sereniteit te bewaken rond die eindbalans, totdat iedereen op de juiste manier op de hoogte gebracht is. Kunt u, laten we zeggen dat dat nu dus het geval is. Althans, daar gaat u van uit. Wat is dan... ja, er is natuurlijk geen normale gang van zaken en dit soort dingen. Maar wat gaat er nu verder gebeuren? Komen deze mensen morgen of overmorgen alweer terug met de kinderen die kunnen reizen? Of hoe denkt u dat dat gaat? Het was althans de bedoeling om dat vliegtuig vanavond of vannacht nog terug te laten komen. Maar ik kan me niet inbeelden als mensen een kind in coma hebben liggen of een zwaargewond kind, dat die Zwitserland zouden verlaten zonder een kind. Nee. Ik kan me ook niet inbeelden als mensen een kind hebben waarvan het lichaam misschien pas binnen 2 dagen wordt vrijgegeven, dat die mensen dan Zwitserland zouden verlaten zonder een dood kind. Ja. Dus op dit moment is dat nog onvoorspelbaar. Natuurlijk zijn er ook wel ouders die goed nieuws gekregen hebben. Er zullen kinderen zijn die transporteerbaar zijn. En het is afwachten wat er gebeurt. De groep valt in die zin uit elkaar natuurlijk. Niet iedereen zal daar blijven. Mensen met wie het goed gaat zullen eerder teruggaan. Waarschijnlijk wel. Die groep zal wel terug samenkomen. Maar natuurlijk, het is ook een heel onbehagelijk gevoel als jouw kind het dan gehaald heeft. Aan de ene kant ben je dan euforisch. Aan de andere kant ben je ook heel beschaamd dat er zoveel mensen zijn die hun kind niet terugkrijgen. Dat is een heel contradictorisch gevoel. Mensen vroegen mij vandaag ook, voornamelijk persmensen, van worden mensen dan niet euforisch als ze vernemen van mijn kind heeft het gehaald? Nee, die mensen die storten ook in. De mensen storten eigenlijk ook in als ze goed nieuws krijgen. Want die spanning bouwt zich uren aan een stuk op. En mensen komen eigenlijk in een soort van valse kracht terecht, die eigenlijk een soort van evenwicht dat heel tijdelijk is, maar dat ook helemaal onderuit gehaald worden als ze dan goed nieuws krijgen. En dan heb je die toestroom van alle familieleden in de beide scholen, waarop op het moment dat ik zelf naar Nederland vertrok, was er nog steeds een groeiend aantal mensen die dus toekwamen, familieleden, vrienden, kennissen, de hele gemeenschap, die toestroomden naar die school. Dus uw vrouw heeft daar een rol gespeeld vandaag met het opvangen van de kinderen die gewoon naar school gingen. Zij is psychotherapeut. Zij is psychotherapeut. Ja, mijn vrouw is psychotherapeute die zich al jaren bezighoudt met trauma bij kinderen. Dat was voor mij ook een aangename verrassing. Dat een kwartier nadat ik zelf vertrokken was, kreeg ik meteen van haar een telefoon. Dat zat mij eigenlijk uit bed voelen sluipen bijna. Een kwartier daarna ging ze aan de lijn en zegt ze, zal ik al mijn consultaties afzeggen vandaag? En kom ik meteen af. En ik heb gezegd, zeg alles af, kom af, want we gaan u hier nodig hebben. Voornamelijk om met die kinderen te praten. Die kinderen zitten mij ook met heel wat vragen. Er zijn diverse leeftijden, van de kleuterleeftijd tot kinderen van het 5e leerjaar, want het 6e leerjaar was op skiklasse. Ja. Het 6e leerjaar was een klas in Lommel, een klas van 22 leerlingen. Als we aannemen dat misschien de helft van die klas, of wel meer, nooit meer zal terugkomen, zit dan toch nog maar in die klas, als je daar nog maar met een paar leerlingen van overblijft. Ja. Wat vertel je? Ga je met kinderen op zo'n moment andersom, of zeg je gewoon wat er gebeurd is voor zover je het weet en wat dat ook betekent? Ja, wel, we hebben eigenlijk, dan bedoel ik eigenlijk hoofdzakelijk mijn echtgenote, want ik was op dat moment al terug vertrokken in de richting van Brussel. Maar ze hebben dan de kinderen met de kinderjuffen eigenlijk en met de leerkrachten van de school opgedeeld in de kleine kinderen die eigenlijk wilden spelen, want die waren eigenlijk hoofdzakelijk helemaal uit evenwicht, omdat hij zoveel volwassenen zagen wenen. Mm-hmm. Voor een kleuter is het vaak erger van een volwassene helemaal te zien instorten en te zien weten. Te zien wenen dan van te beseffen van er is een bus van de weg gereden, want die kindjes kunnen dat niet beseffen. Maar dan zijn er ook wel de oudere kinderen die het wel beseffen. Ja. Ik maak altijd zo de vergelijking van het geloven in Sinterklaas of in de kerstman. Vanaf dat kinderen dat verliezen, beseffen ze ook wat de eindigheid is. Dan beseffen ze ook dat dood is. Dat je niet vandaag kan dood zijn en morgen een kus krijgen van iemand en terug beginnen leven. Mm-hmm. Dus de kunst is dan ook van je af te stemmen op de mentale leeftijd van die kinderen en te vertalen op het niveau van die kinderen wat er aan de hand is, maar vooral eerlijk te zijn. En niet te gaan zeggen van het komt allemaal wel weer goed, want het komt in die school niet meer goed. U woont vlakbij Lommel. Ja. Daar is dus blijkbaar, eerlijk gezegd wist ik dat niet tot op de dag van vandaag, een behoorlijke Nederlandse gemeenschap. Is dat een hechte gemeenschap of is het gewoon tussen Belgen en Nederlanders? Het maakt niet uit waar je zit. Het is een zeer hechte gemeenschap, want ik denk dat is niet alleen in Lommel, maar dat is in heel Limburg. Limburg stopt niet aan de grens. Dus het zijn Limburgers, het zijn geen Belgen en Nederlanders. Het is een Limburgse gemeenschap. Het is een zeer hechte gemeenschap. Het is een fantastische school. Het is een heel mooi sociaal weefsel, waar nu die massieve impact plaatsgevonden heeft. En eigenlijk is het hoe zou ik zeggen, het is een randfeit om te zeggen, er zijn ook Nederlanders bij. Ja. Natuurlijk, in Nederland slaat dat wel meer aan als jullie horen van, er zijn een 10-tal Nederlandse leerlingen in die klas.
En voor ons zijn dat gewoon Limburgers. Ja. En ik denk eigenlijk voor de Nederlandse Limburgers zijn dat ook Limburgers. Dus het is een hele hechte gemeenschap. Wist u dat, meneer Timmermans, dat er zo'n grote gemeenschap over de grens woont? Ik ben zelf ook Limburger, dus voor mij is het Ja. heel herkenbaar. En ik heb in Lommel ook een goede studievriend, Jan Boelie. En dus ik weet dat daar ook veel Nederlandse kinderen op school gaan, zoals ze in Lommel zeggen. En dat geldt voor de hele grensstreek trouwens. Dat is in Maaseik ook en elders ook. Wat gaat er nu gebeuren? Want deze mensen komen op een bepaald moment terug, maar daarmee is natuurlijk misschien voor u het werk nog lang niet klaar. Ik denk dat het werk nu maar pas goed begint. Want uiteindelijk, vele mensen zijn nu nog zo verdoofd en zullen toch regelmatig terug in een ongeloof en in een onwerkelijkheid schieten als ze ook de definitieve uitslag horen. Maar eenmaal dat die eindbalans duidelijk wordt en dat het duidelijk wordt van welke school hoeveel leerlingen verloren heeft, dan begint het maar pas. Ja. Dus nu is het erg belangrijk, en daar is ook een hele avond nog aan gewerkt, dat die opening van die school wordt voorbereid. Ja. Voorbereid voor morgen. Er was even getwijfeld van, kan die school wel open gaan? Maar ik denk dat dat essentieel is dat die school open gaat, want dat is nu een openbare rouwplek geworden. En daar bent u ook? Ja, precies. Ja. Morgen is dat het eerste wat ik doe. Als ik opsta, ga ik met mijn vrouw terug naar die school. We hebben dan morgen ook een vergadering. We noemen dat het Psychosociaal Coördinatiecomité, waar alle verantwoordelijken van hulpdiensten samenkomen en die dan in kaart brengen welke doelgroepen zijn er, welke hulp is er aanwezig voor welke doelgroepen. Wat moet er nu gebeuren? Want er komt natuurlijk ook massaal veel aandacht. Mensen komen teddybeertjes en kaarsen en tekeningen en van alles neerleggen. Dus dan wordt er een hele berg bloemen. Mm-hmm. En ook daar is het belangrijk van dat te gaan kanaliseren. Het hele land is in rouw, maar de hele streek wil natuurlijk daar ook iets komen neerleggen. Ex-leerlingen van de school komen ter plaatse. Dat zijn allemaal mensenstromen, dat is heel veel rouwende energie die moet gekanaliseerd worden. Dus de uitvaartrituelen komen eraan, de herdenkingen komen eraan, de continuïteit van de school die moet gewaarborgd blijven, hoe moeilijk het ook is. Ja. Ik vind het fantastisch van die kleuterjuffen of die leerkrachten van die school te horen zeggen van wij moeten morgen bij onze kinderen zijn. Het is ook meteen belangrijk voor hen dat ze onder lotgenoten samen blijven, want niemand heeft er wat aan dat die school 1 of 2 dagen zou sluiten en dan al die mensen allemaal alleen thuis met hun verdriet gaan zitten. Dus er komt nu bijzonder veel op gang. Hoe belangrijk is het als straks morgen, overmorgen, misschien nog iets later, duidelijk wordt wat de werkelijke oorzaak van dit ongeluk is? Ja, dat is op zich erg belangrijk. Maar ik heb daar ook al heel wat vragen over gekregen vandaag. Van, is het wel veilig van bussen 's nachts te laten rijden? Is het wel dit, is het wel dat? Ik heb die vragen allemaal afgehouden en gezegd, alsjeblieft, ik ben een crisispsycholoog die omgaat met de emoties van mensen. Ik zoek niet naar oorzaken. Terwijl natuurlijk voor de slachtoffers zelf, naarmate de balans duidelijk wordt, iedereen wel de vraag gaat stellen, hoe kan dit gebeuren? Het is ook wel belangrijk dat de mensen beseffen van, wat is er precies gebeurd? Dat is het begin van een aanvaardingsproces. Begrijpen, wat is er daar in die bus gebeurd, technisch gezien, maar ook, wat hebben die kinderen precies meegemaakt? Toen ik naar hier aan het rijden was vanavond, dan hoorde ik toch meteen ook de eerste getuigenissen van moeders die al met hun kind hadden kunnen praten, die vertelden wat het kind precies had meegemaakt in de bus. Ik vond het ook heel treffend van een moeder te horen zeggen, er heeft een brandweerman een hele tijd naast mijn dochter gezeten toen dat die bevrijd moest worden. Mm-hmm. Het deed me ook bijzonder veel plezier, want het is een methode die ik dan precies in die streek in Zwitserland heb kunnen gaan aanleren. Ook in andere regio's waar we eigenlijk brandweerlui opleiden om geknelde slachtoffers psychologisch te gaan stabiliseren. En dan hoor je het belang daarvan. Want uiteindelijk, een aantal kinderen hebben gekneld gezeten in die bus. Ja. Dat duurt dan heel lang voordat je die eruit krijgt. Dus ook die hulpoperaties zijn bijzonder moeizaam verlopen. Sliepen die kinderen eigenlijk? Wel, ik heb een aantal getuigenissen gehoord van kinderen die sliepen. Maar het was niet zo heel erg laat als het ongeval gebeurde. Dus wat doen kinderen? Die zijn op een Nintendo aan het spelen. Die zijn naar een filmpje aan het kijken op die bus. Andere kinderen slapen dan wel. Ja. Uiteindelijk is het wel zo dat al die kinderen allemaal in een rusttoestand waren. En plots, van het ene moment op het andere, terechtkomen in een absolute hel. Van krijsende kinderen, van verwonding. En waar alle volwassenen die zij kennen op één klap dood zijn. Ja. We wensen u veel sterkte met het werk wat u vanaf morgen nog verder kunt ontwikkelen.